als een paard en dat voor een vogel. De beroemde weerman professor Bertus Bliksem geeft weer een van zijn alom bekende weersvoorspellingen. Een enorme kou komt onze kant op. Ik raad alle vogels aan meteen naar het zuiden te verrekken. Naar het zuiden te vertrekken. Als het waar is wat hij zegt, dan moeten we snel op weg gaan. Ja, zo is dat. We moeten wegwezen. Het weer gaat omslaan. Snel verlaten de vogels hun huisjes en beschermen hun nesten goed tegen de winter. Lekker zwemweertje vandaag. Hey, waar gaan jullie allemaal naartoe? Hallo opa, waar gaat dat heen? We zijn op weg naar het zuiden, want er staat een strenge winter voor de deur. Geloof ik niks van. Het is prachtig zomerweer. Je zult nog doodvriezen als je in het waagt te blijven. En bovendien heb je straks niets meer te eten. Maak je toch niet zo dik. Ik heb alles onder controle. Maar nu ga ik zwemmen. Waar is dat water opeens gebleven? Brievenbus van Woody Woodpecker. De volgende dag daalde de temperatuur naar 30 graden onder nul. En Woody had zich teruggetrokken in zijn huis. Je doet je best maar, Winter. Mij maakt het niet uit. Ik zit lekker warm en heb eten genoeg. Ja, blazen kan ik ook. Wat krijgen we nou? Hier met mijn eten. Twee weken later. Al dat lekkere eten is verdwenen. En het spook van de honger staat voor Woody's neus. Een maand later verschijnt een arm, hongerig, klein katje in het ondergesneeuwde dorp. Miauw. Ik ben dat arme, kleine, hongerige katje waar zo net over gesproken werd. Miauw. Ik heb zo'n honger dat ik zelfs wel een specht zou lusten. Ogenblikje, beste kerel. Volgens mij is mijn eten terug. Kom binnen, het eten is klaar. Oh ja? Wat heb je dan voor een lekkers gekookt? Iets heerlijks. Vis. Oh ja? Jazeker. Doe je das even af. Weet je, van dat soort flauwe geintjes hou ik helemaal niet. Nu heb je het koud, hè? Nee hoor, helemaal niet. Ja, je hebt het wel koud. Ga bij het vuur staan. Schiet op. Jongen, dat wordt lekker eten. Ketchup. Thank you.
is. En nou, beste jongen, maak ik van jou een lekkere gebraden kip. Heerlijk eten. Maar om eerlijk te zijn heb ik nog steeds enorme honger. Oh ja? Anders ik wel.